Flavor on Ice heropend. Seizoen 2013. Ze zijn er klaar voor. Er is natuurlijk een krabbelbaan bijgekomen. Er is een, met banden een rootsbaan bijgekomen. En dan is de 5 kilometer baan nu opgesplitst in een 400 meter sprintbaan. En een 3 kilometer lange baan door het landschap heen, door het Hollandse landschap heen. En dat zie je ook wel. Fantastisch leuk ritje. Vanochtend de eerste marathon al geweest. En dan is ijskarten erbij gekomen. Dat zie je op afstandje hier. Ik zal er even naartoe lopen. Maar ijskarten is nieuw. En een heel leuk terras met heerlijk eten. Nieuw catering. Unox worstjes, ettersoep. En zelfs een hele nieuwe pizza oven. En dit is het ijskartgedeelte. Het is uniek hoor in Nederland. Dat kun je zelf ook wel even zien. Dus Flevo on Ice, die heeft een nieuwe start gemaakt. Enorm leuk om te zien. Half overdekt ijskarten. Dat is ook goed voor feesten en partijen. Een heerlijke cateringkeuken bijgekomen. Ik zou zeggen, komt al hè. Kom lekker ook eventjes een stukje appeltaart eten. En dan zie ik jullie wel in het volgende videootje.